Jos van de Knuppelen vandaag alleen, want Pierre de Koos niet. En vandaag hebben we weer een zeldzaam beroep. Tenminste, zeldzaam beroep. Dat is een beroep dat immer weer is aan het uitsterven, omdat er immer minder gebruik van gemaakt wordt. En dat is de stucadoor. We gaan nu even bijna kijken, want hier zijn we bezig. Ja! Goh! Hallo. Hoe was hij? Wat zit er aan doen hier? Een schaatser, zo is dat niet. Een stucadoren. Ja, ik hou het in de gaten. Mag ik je een paar vragen erover stellen? Maar snel best met een spiesloor, Miguel. Ik kan de radio even uitzetten. Waarom? Ja, dat is voor het... Iedere stucadoren de mensen uit de radio was. Ja, nu kwam toch even uit. Dan gooi je de brik op. Hallo? Ja! Ja, ik heb de radio even uitgezet. Bestig het weer. Ja, ik wou een paar vragen stellen over het stucadoren, want dat is toch een uitstervend beroep, heb ik begrepen. Hè? Of is je dat? Nee, ik werk dat het verrekt, jong. Ja, maar is het niet, gaat duister voor te werken niet? Dit is zwart werk. Oh, sorry. Moest niet te veel liegen hebben, hè? Sorry, nee. Maar ik kan er me gaat vertellen over de samenstelling van hoe het met werk, het Ja. stukwerk. Ken niet. Ja? Ja? Wat ja? Wat is de samenstelling dan? Spies, hè? Spies? Ja. En wat zit in de spies? Zand, water, betonblok, gips, van alles. Als het maar plakt. Hoe zal het niet plekken, hè? Ook vandaag doen ze alles met giebosteen. Die zijn al gelaten. Dus je kunt de stukken doornemen bij te passen. Is het zo? Ja. Heb je daar niks met te doen, man? Hè? Ja, daarvoor ben ik ook hier. Het zijn uitstervende beroepen, daar ging het over. Oh ja? Ja. Maar je maakt alle gaten en scheuren maak je toe. Ja, dat is ja. een Janse schurren, denk je. Hè? Geweldig. En dan moet er ook regelmatig reuren. Reuren en de spier, reuren en de spier, hè? Nou, toen dat laat maken, anders dan blijft dat niet gelijk in. Je ziet. Alle scheuren en alle gaten. Alle schurren, alle gaten. Ook alle scheuren. Alle schurren, wat ze tegen zijn. Hé! Idioot! Zullen we erop? En daar, dames en heren, is ook de spreuk van vandaag op gebaseerd. Op zijn grote scheur of een flink diep gaat, de stukken door, dat staat altijd paraat. Tot de volgende keer.